Bient Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Joen, het is vreed. Trek je maar. Dit is Bient Sport. Mijn Joen on tafel 3 sportjournalisten. Mij een zwak voor Ajax en mijn sympathie voor Sportclub Heerenveen. Frits Barend, Menno Pot en Jaap Stalenburg. En de komende 24 minuten zit de wedstrijd Heerenveen-Ajax van Takamsnijn centraal. Op internet gaan we trouwens nog even wat langer terug. Zorg ervoor op omroepfriesland.nl. Maar de meest legendarische, meest verneemde, de mem van alle edities Heerenveen-Ajax, dat is vanzelfs toch wel deze uit 1950. Nee, dit is met geen ook nog zo vlotte pen te beschrijven. Dit hypersensationele voetbalgevecht dat zich daar gisteren in het Heerenveense Sportpark heeft afgespeeld. Van die 30 weergaloze zenuwslopende minuten waarin de nimmer verzakende pompenblijdendragers het hebben bestaan een 5-1 achterstand op een technisch verre superieur Ajax niet alleen in te lopen, maar daarboven zelfs weer een 6-5 overwinning om te zetten. En nog nooit is een nederlaag zo zuur geweest als die de Amsterdamse rood-witten zondagmiddag leden. Ja, mijn Abel Lenstra, een 6-4 oerwinning en wie een jochetje 50. En Frits, wie is erbij? Ik was er niet bij, maar ik ben er altijd als ik in Friesland kwam bij mijn Height Mem, werd ik er altijd aan herinnerd als Heerenveen Ajax weer eens gespeeld werd. Weet je nog die 6-5? Ja, het is toch wel echt de meest legendarische editie van Heerenveen Ajax. Ja, want dat is nog steeds zo. Als Ajax naar Heerenveen komt in 2014, 15, dan is dat nog steeds altijd het gesprek van de dag. Ja, hoe is het mogelijk, hè? Ja, we hebben trouwens ook vregen naar je favoriete Heerenveen Ajax. Dat is Jochem Aansen even nooit. Want waar komt je sympathie voor Heerenveen Ajax bij, Jaap? Ja, ik woon in Heerenveen, dat in de eerste plaats. En ja, Heerenveen is een club, ik heb dat daar ook wel eens in het stadion gezegd. Dat doen ze commercieel te weinig mee. Als je Ajax bent of PSV, Feyenoord, Utrecht, heel vaak is je tweede club Heerenveen. Dus Heerenveen is eigenlijk, heeft een landelijke uitstraling. En daar zou Heerenveen commercieel misschien wat meer mee kunnen doen. Kijk, Heerenveen heeft een hele grote sympathiefactor in Nederland. En ja, dat komt eigenlijk, en ik ben iets jonger dan Frits, toch ook wel door die 6-5. Want ik zie nu die foto's voorbij komen, die heb ik 100 keer gezien. Ik heb het oude Polygoonjournaal. Ik denk dat dat een van de meest legendarische wedstrijden uit de geschiedenis maar geweest is. Maar ook door die 5-1 achterstand natuurlijk. Die 5-1 achterstand, ja. De heldenrol van Abe. Ik denk dat als er in die tijd televisie was geweest, was Abe misschien wel de Messi of de Maradona van die tijd geweest. Maar waar komt die sympathie voor de club voor Heerenveen? Nou, bij mij heeft het gewoon een echt historische reden. Ik zit hier dankzij 2 Friese boeren, een boer en een boerin. Ik heb het al vaker gezegd, die wonen vlak bij Heerenveen. En dat was een Heerenveen supporter, Jelle en Jeltje Vries, het oude Gakolderwolde. Die hebben mijn ouders eind 1943 onderduikadres verschaft en mijn broer. En na de oorlog zijn we er heel veel gekomen. Mijn tweede naam is ook Jelle. En Heerenveen was zijn club en ik ben er nog altijd heel trots op. Dat was de club van Jelle? Dat was de club van Jelle. En toen nog het oude stadion. En toen speelden ze nog om 2 uur. Want er moest om 4 uur gemolken worden. En ik ben nog eens een keer met Height naar Heerenveen geweest. En dan reden we inderdaad om 4:10 gewoon weg uit het stadion. Want dan konden we om 4:15 melken. Het was een half uurtje rijden. En ik ben nog altijd trots op dat ik hem een keer naar zijn enige interland heb meegenomen. Toen was hij al heel erg ziek. En hij liep op klompen. En dan kom je dus bij die chique bobos van het Nederlands elftal. Dus daar kwam ineens Frits met een boer op klompen. Echt letterlijk een boer op klompen. En hij liep al heel moeilijk. Ik mocht de auto niet voor de deur parkeren van een KNVB-official. Dus ik heb Height afgezet. En na afloop, het was Nederland-Oostenrijk. Ik geloof de enige interland ooit in Heerenveen gespeeld. Ja, dat zou kennen. Ja. En dus ik sta daar en ik zag journalisten en mensen kijken. God, wat moet Frits daar met die boer? Op een gegeven moment zie ik Johan Cruijff. Ik zeg, God, Johan, ik heb je wel eens verteld over ons oorlogsverleden, waarom wij er zijn. Dit is nou die Height die mijn ouders met zijn vrouw Mem ons gered heeft. En dat is weer typisch Johan. Die stopt met praten met iedereen. Ging naar Jelle toe. Gaat zo meneer De Vries. Ik heb veel over u gehoord. Ik weet dat Frits ook Jelle heet. Wat fantastisch wat u gedaan hebt. En wat leuk, wat een eer om u te spreken. Ja. En daar komt ook de sympathie dus en daar komt, nou ja, en dat is allemaal Heerenveen bij mij. En Friesland maakt iets in mij wakker. Ja, Menno, de komst van de Jouwe, de winnen ze al heel lang in Amsterdam. Hij schreef voor de Volkskrant of voor nu.nl. Maar dat is echt een Ajax-supporter, maar er heeft een heel soort affiniteit toch echt wel met de club. Maar ik ben om te beginnen geboren in het oude Jongenschans ziekenhuis in Heerenveen. Naast het stadion, op een klein steenworpje van het stadion. En ik ben, zolang ik me kan herinneren, ben ik Ajaxiet. Ik was ook eerder
eerder in de Meer dan bij het Abel Enstra-stadion. Maar toen ik naar de middelbare school ging, de RSG in Heerenveen, die ook naast het oude stadion staat. Toen kreeg ik vrienden die een seizoenkaart voor Heerenveen hadden. En ik ging vaak mee. Ik heb zelf ook een jaar een seizoenkaart gehad. Van Heerenveen? Ja, zoals er ook Ajaxiden zijn die bijvoorbeeld een seizoenkaart ernaast voor Volendam hebben of zo. Maar goed, het gaat net goed met Ajax. Een hele minne tweede seizoenshelte ontnota. Juster equivalent van Jepper. Zit ik hier nou met treien toch wel teleurstellende, sombere meesken aan tafel? Nee, natuurlijk niet, man. Nee, ook het is maar een spelletje. Zondag is Heerenveen Ajax. Zondag is Heerenveen Ajax. Daar verheugen we ons allemaal Bovendien. Laten we die wedstrijd even teruggaan naar die wedstrijd van gisteravond. Dat is het meeste moment. Tegen dat soort ploegen, hoe goed je ook bent, hoe superieur je ook bent. Ik heb Barcelona tegen Kiev zien spelen. Je kan daar nooit iets winnen. Het is altijd, het veld is slecht. Ja, natuurlijk wel. Je speelt tegen voetballende robot. Elftal dat fysiek sterker is. Kom op, dat ben ik niet met je eens. Er valt daar geen eer te behalen. Nee, dat moet je dus wel dan gaan doen. Ja, we gaan even naar een statistiekje. Wat litten we vooral behind de wedstrijd Heerenveen Ajax. Ja. Even een statistiekje van de laatste. Dat zie je hier, jongens. Ik heb het er even bij pakken. Ja. Van de laatste keer. 3 keer winst van Heerenveen. 2 keer gelijk. 4 keer een oefening voor de Amsterdammers. Toch nog 5 keer? Ja, maar wat opvalt, in totaal 44 doelpunten. Ja, er wordt veel gescoord altijd. Ja, hoe kan dat? Nou, het zijn twee ploegen die een open speelstijl meestal hebben, aanvallend voetbal nastreven. En meestal kunnen ze allebei niet zo best verdedigen. Ik herinner me ook dat Ajax hier toch regelmatig een flink pak slaag heeft gehad ook. Echt met 4-5-1. Dat heb ik er een paar van meegemaakt. En als Ajax hier of in Heerenveen dan wint, dan is het vaak ook, dan verwacht je een hele zware wedstrijd en is het ineens heel makkelijk. Dus dan vliegen er ook zo ineens 3 in. En ik heb nog wel eens een spectaculaire 3-3 meegemaakt. Dus het is altijd, ze zijn allebei vaak sterker voorin dan achterin. Ja, zullen we even zien wat Dwight Lodewegers, hoe de wedstrijd zuid van Takkum Snoei? Wij willen gewoon, eigenlijk wat we Vitesse, Feyenoord en PEC Zwolle, maar ook toen PSV thuis hebben gedaan. We willen ook gewoon zelf bepalen, zelf ons lot bepalen. We willen zelf dominant zijn, we willen zelf aan de bal zijn. En dat zal niet altijd lukken en daar zullen we ook soms tevreden mee moeten zijn. Maar in eerste instantie willen we naar voren. We willen het publiek vermaken. Ja, ze willen vooral het publiek vermoeien. Wat kan Ajax dat je in oerstellen? Dat je dat dominante voetbal, wat jij er vindt, voetbal. Dat is wat Ajax wil en wat Ajax doet, maar Ajax doet het op eigen helft. Het is eeuwig rondspelen van die bal. Hoe vaak wordt type Sillissen niet aangespeeld? Dan word je echt... Dat is veel te veel in dit voetballen. Ja. En wat ik heb van de week Arsenal Manchester United gezien. Het tempo en die bal, ram die bal eens naar voren. Ik bedoel, met name Heerenveen heeft Oet. Nou, ik zou als ik Heerenveen was, gewoon lekker alle ballen op Oet. Want die verdediging van Ajax, het is echt een zeef. Hè? Jij raakt de kern van de zaak, Frits. Want ik denk dat Ajax het juist zondag heel moeilijk krijgt. Ja. Omdat Heerenveen, dat hebben ze ook tegen PSV laten zien. Tegen Vitesse, tegen Zwolle. Zonder aanzien des tegenstanders speelt. Gewoon aanvallen, jagen, opjagen vooral. Je kan zien dat Lodewegers geboren is in Canada. Het is bijna ijshockeyvoetbal met voorchecking. Snel doorschakelen. Ja, het is gewoon... Ik denk dat Ajax een hele moeilijke middag tegemoet gaat. Toch gaat Heerenveen wel 2 hele moeizame uitwedstrijden achter de rug. Het is in Excelsior met 3-0. Ik van ADO. Maar ja, nowhere in eigen stadion. En elke niet in hoop het weer op dat samba-voetbal. Nou, dat swingende voetbal. Ik vind ook echt dat Heerenveen de afgelopen seizoenen, de afgelopen jaren ook een aantal jaren vrij saai voetbal gespeeld heeft. Ja. Maar dit seizoen, en dan vooral thuis, dat rokt als een tierenlier. Echt geweldig om naar te kijken. Volle leuker als onder Van Basten. Daar ben je als Ajax ziet dan jaloers op. Want bij Ajax ziet het eigenlijk al zeker 2 jaar ziet het er niet uit. Het is meestal saai, dus niet zoveel aan. En dan zou ik graag wat meer van Heerenveen in de thuiswedstrijden van Ajax zien. Ja. Ik blijf dat gek vinden. Frits die zit wat vaker bij Ajax. Die zit er ook wel dichter op dan wij misschien. Misschien nou Menno nog dichter. Ik begrijp werkelijk niet hoe de Boer de laatste 2-3 jaar... dat Ajax eigenlijk naar een soort voetbal heeft gebracht... wat er in 19 wedstrijden gewoon niet meer uitziet. Ja. Wel effectief soms. Nou, dat is een hele goede vraag die je daar stelt. Maar hij heeft... Kijk, bij Heerenveen... De sfeer die is, dat zeg ik vaak altijd. Ik heb wel eens mensen meegenomen, bekende Amsterdammers. Ik zei, je moet een keer meegaan naar Heerenveen. Je weet niet wat je meemaakt. Je krijgt 1 politieagent als je aankomt, om je naar het verkeer te begeleiden. En 1 politieagent als je weggaat. Bij elk stadion staan er pelotons ME. De hele sfeer bij Heerenveen is van, we gaan een middagje uit hebben. En dat is in het voetballen net zo. Die spelers willen als het ware, die gaan het lijkt wel of ze met heel veel plezier het veld op gaan. Bij Ajax op dit moment... En bij Heerenveen... Pas op, Frits, al 2-3 jaar, hè? Ja, nee, maar bij Heerenveen weet je dat je nederig moet zijn. Ik bedoel, de club is de baas. Ja. En bij Ajax heb je natuurlijk al jongetjes die al wat meegemaakt hebben, denken ze.
En die hebben een zaakwaarnemertje. En die gaan dan denken dat ze ook heel wat zijn. Nou, we hebben nu jongens in het eerste staan die denken dat ze heel goed zijn. Toen Snijder en Van der Vaart 18 waren, hadden ze er al 15 in liggen. Hoeveel heeft meneer El Ghazi erin liggen of meneer Kiesna erin liggen? Volle minder natuurlijk. Volle minder. Aanstaan vreeg ik je hem nog eventjes en dan zien we wat grifha over de mooie wedstrijden vanuit het verliezen. Eerst nog even sjoggen we bij een amateurclub. Want in mijn club sjoggen we bij een hele bijzondere sport. En dat is free running. Echt iets voor Jaap. In Snits wordt dat heel fanatiek beoefenen. Het is gewoon altijd gezellig als je met mensen bent die dus dezelfde passie als je hebben. Ja, dan filmen ze dat altijd? Ja, ik heb zelf een camera en die sleep ik dan overal mee naartoe. En dan proberen we als zo'n jam is ergens of een evenement, dan proberen we gewoon daar een video van te maken en die dan online zetten. Ben die freerunners in elke stad welkom? Kunnen ze alles doen wat ze willen? Nee, het is afwisselend. Zoals hier in Sneek eigenlijk zijn ze ook wel eens gearresteerd. Ze zijn wel eens aangehouden door de politie en hebben ze ook een boete gekregen. Dat ze dus eigenlijk de spullen gebruikten van de gemeente. Dus het kan een prullenbak zijn, kan een muurtje zijn, een dak zijn. En dat hebben sommige gemeentescholen liever niet. Er is eigenlijk geen leeftijd aan. Nee, er zit geen leeftijd aan eigenlijk. Vandaag hebben we de hele kleintjes zien we dan. Ja, daar begint het mee. Dat is eigenlijk een beetje snuffelen van hoe gaat alles en hoe moeten we alles doen. En als die 2 jaar verder zijn, dan doen die ook allerlei gekke dingen al. Gevaarlijke sport? Ligt eraan. Er gebeuren gewoon heel veel ongelukken. Op het begin moet je natuurlijk heel veel vallen. Je moet leren vallen, je moet leren je val breken, zeg maar. Je moet weten wat je doet en soms gebeuren er gewoon hele gekke dingen. En als je dan op een mat valt, dan ben je toch verzekerd van iets minder pijn dat je echt buiten op stenen valt. En, ja, ik weet niet. Dit zijn echt filmpjes eigenlijk van de pro's eigenlijk onder het freerunnen. Dan zie je heel veel oefeningen die je nog niet kent, die nieuw zijn, nieuwe combinaties. En meestal zoek je die de avond erop daarna van, wat zijn het precies voor oefeningen? Kunnen we dat zelf doen? Hoe gaan we dat opbouwen? Hoe ga je dat doen? Meestal hebben ze zelf ook filmpjes online staan van, hey, dit zijn onze nieuwe tricks. Kijk even en misschien kan je dat leren, zeg maar. Ik denk dat het populair is omdat het eigenlijk heel toegankelijk is voor iedereen. Als je nou groot bent, klein, gezet, heel smal, sterk, niet sterk. Het is eigenlijk heel laagdrempelig, maar het is toch ook weer heel hoogdrempelig voor mensen die eigenlijk verder willen. Die gaan verder als de jongens die zeggen van, nou, we houden het hierbij. Wat weer? Salto, salto. Ja, dat is gewoon leuk om te zien. Dan loop je toevallig door de stad heen en dan zie je de knaapjes weer voorbij komen. Ja, die doen allerlei gekke dingen buiten. Wat ze hier hebben geleerd, dat doen ze buiten nog mooier. Ja, freerunning in Snits. En ik heb al je positieve loon, hè? Hartstikke leuk. Hartstikke leuk. Hartstikke leuk. Net wat voor mij, denk ik. Ja. Hey jongens, we doen even de historie. Videojeppen in, jongens. Ja, dat komt na je weekend, denk ik. We doen even de historie in, want we hebben hier alle 3 vregen naar je mooiste editie van Heerenveen Ajax. Menno, laat ik met jou beginnen. Ja, nou, je hebt het over mooiste editie en net hoorde ik je favoriete editie, maar die heb ik niet gekozen. Oh, welke dan? Ik heb een memorabele gekozen. En dat even was er een eentje. kwart introductie en dan kunnen we even zien. Ja, dat is er eentje uit 2004. Waar Ajax een heel zwaar pak op de broek kreeg. Ik kies even iets wat de mensen in Friesland van mij zullen waarderen. Dat was voor mij een memorabele, omdat hij eigenlijk voor 28 januari, meen ik, gepland stond. Wij in de supportersbussen vanuit Amsterdam naar Heerenveen op een woensdagavond. We kwamen aan, sneeuwstorm. Ploegen stonden al op het veld de warming-up te doen. Afgelast. Dus wij konden weer onverrichte zaken terug naar huis. Een maand later kwam die opnieuw op het programma. Weer een woensdagavond. Dus weer een middag vrij nemen. Weer met die supportersbussen, hup. En dan dus met 4-1 op de kloot te krijgen. Zullen we even zien? Supportersleed, dames en heren, noemen we dat. Hè?
Ja, mooie beelden. Het slotakkoord wie nog het eigen doelpunt van Petter Hansson zegt. Ja. Maar ik zeg vooral hele mooie doelpunten van Richard Knopper en Vairinen. Ja, Vairinen was toen niet te stoppen. Dat was een ongelooflijke, een hele goede voetballer. En lag je het veld? Het was het veld van gisteren in Dnieper. Ja. Dus ja. kan je wel degelijk goed voetballen. In ieder geval met een soort geloof, ja. Punt gemaakt. Frits, die favoriete editie van Heerenveen Ajax? Nou, mijn favoriete editie. Ik vind het leuk als Heerenveen wint van Ajax. Heerenveen mag voor mij 2 wedstrijden winnen, wij spreken, van Ajax. En op de een of andere manier heeft Heerenveen een neusje voor spitsen. De beste spitsen van Nederland komen hier vandaan. Van Nistelrooy, Huntelaar. Dus ik heb er een Bas van... Dost. Bas Dost nu weer, ja. Nee, Oetman is geen... Maar goed, en die Nederlanders ook, Finn Bogason. Ze halen altijd weer een goede spits. Dus ze hebben oog voor aanvallers. En toen speelde hij bij Heerenveen. En Huntelaar was al verkocht aan Ajax. En iedereen zei ook in Amsterdam... oh, belachelijk dat ze Huntelaar hadden gekocht. Want je weet, PSV had hem laten gaan. Hij was bij de Graafschap, dreigde hij eigenlijk te verzuipen. En toen hebben ze hem hier naartoe gehaald. En toen dacht iedereen, nou niks. Nou ja, nog altijd vind ik de beste spits van Nederland. En zijn afscheidswedstrijd in Heerenveen speelde hij tegen Ajax. We gaan kijken. Wordt weer voorgebracht, hij gaat binnen. Gaat niet binnen, gaat wel binnen. En het is Samaras. Het is 2-0 en het lijkt erop dat Klaas-Jan Huntelaar scoort. Hansen, ja, 3-0. Samaras en het is 4-0. Het is 4-1. 34 gemaakt in 46 wedstrijden voor Heerenveen. Ja, die zit er nog in. Ja, de doelpunten van Klaas-Jan Huntelaar. De Nooigiet van nog €1 miljoen. Of wie het er nog Ja, nog €1 miljoen, ja. Ja, 9 miljoen euro's of guldens. Dat weet ik niet meer. Nee, dat was euro. Euro Ja, gongen naar Amsterdam. Wat Riem is niet gek. Dat scheelt de helft. Ja. Maar dat is een van de weinige spitsen eigenlijk die het echt hellen het in Amsterdam. Die de oerstap maken van Heerenveen naar Ajax. Nou ja, hij is de enige spits van Heerenveen. Nee, ja, precies. Maar ik heb Ole Tobias, die willen verdedigen. Tom Sier, dat soort maar ik vind jongens. Ole Tobias haalt het niet bij Klaas-Jan Huntelaar. Ruud van Nistelrooy is ook een voorbeeld van iemand die het echt fantastisch gehaald heeft van Heerenveen naar PSV. Dat zijn echt, vind ik, 2 topspitsen die het gemaakt hebben. En dan aan de Real Madrid. Nou ja, toen is hij even bij AC Milan, daar begrepen ze hem niet. En nu bij Schalke. En ik heb hem afgelopen dinsdag gezien tegen Real Madrid. Fantastisch. Geniaal was het. Maar ik wil maar even... Er zijn net een heel soort spelers die de oerstapmaatje van Heerenveen naar Ajax, die dit dan opredden. Nee. Soleimani net. Nee, altijd om allerlei uiteenlopende redenen. Maar er zijn er niet zo heel veel echt geslaagd. Nee. Maar dat is natuurlijk niet alleen van Heerenveen naar Ajax. Dat is sowieso van clubs uit de eredivisie naar Ajax. Het is een vrij hard klimaat waar ze in terechtkomen. Ze moeten zich aanpassen aan een speelstijl waarbij Ajax hele specifieke eisen aangesteld wordt. En waar vaak jongens al vanaf de jongste jeugd mee opgevoed worden. Ja, minder krediet ook altijd. Dus wat dat betreft is het moeilijk om als Nederlandse speler bij Ajax te slagen. Het meest tragisch voorbeeld daarvan is Tom Sier, die van Volendam naar Heerenveen. Fantastische linksback. Ja. En bij Ajax, echt bij spreken, helemaal in de war is geraakt door die mentaliteit van Ajax. Ja. En nu dolblij is dat hij schilder is, gewoon huisschilder. Ja. Zak in het gaan, hè? Ja. Beginnen Jaap. Jaap, die wedstrijd. Ja, ik ben altijd, al zal ik de laatste zijn, ik ben een redelijke fan van Co Adriaans. Dat vind ik een goede trainer. Heeft over het algemeen praat verstandig over voetbal. Nog 2 aan tafel, gelukkig. Dat was de wedstrijd dat Ajax, na een periode, dat Ajax, ik praat over 2001, najaar 2001. Ajax had in resultaat een goede reeks wedstrijden achter de rug. Alleen met verschrikkelijk verdedigend voetbal. En daar houden ze in Amsterdam niet van. En toen echt Ajax in de winning mood. Had zich in de voorronde van de Champions League tegen het Celtic gespeeld. Ook geplaatst. Dat liep allemaal perfect. En op dat moment... Nee, sorry. Vloog net eruit. Ja. En op dat moment komt Heerenveen. En dan gebeurt er dit. Ook weer 5-1. Van der Vaart kan raakkoppen. Vrij ingekopt door Marcus Aalbek. Gescoord door de Nooier. Dit doet Aalbek ook mooi tegen Yakubu. Denneboom 3-1. Weer Aalbek weggedraaid van Kiwu. Aalbek, fantastisch. De Nooier. Ja, mijn glansrol van Marcus Aalbek, de assistent ik noem bij de nationale ploeg van Zweden. Echt, ik van noem de hem echt doel volgens mij. En van de Sar stonden op doel.
Nationale doelman. Maar heel opvallend, Maar want ik zit je toch met treien Ajax aan tafel, zoals ik zei. En je kiezen alle treien een oefening van Heerenveen. We willen nog leven naar huis. We zijn niet gek. We kennen die Vriezen. Wij zijn ook niet 100% Ajaxiet. We hebben een ontzettende sympathie voor Heerenveen. Want dat is een fantastische club. Maar dit zijn wedstrijden, even los van het resultaat. Soms is een wedstrijd ook gewoon leuk. Met alles wat er omheen gebeurt. Als we straks bij TV Rijnmond zitten, pakken we er ook Feyenoord overwinningen. We zijn toch gek. Oh, zo werkt dat dus. Dat is uit veiligheidsoverwegingen. Maar nee, het is ook... kijk, wij zijn natuurlijk ook Ajaxiden die op dit moment eigenlijk een beetje de gal in ons lijf hebben over hoe onze eigen club voetbalt. En Ajaxiden zijn dan zo van, de wrijven we het erin ook, weet je wel. Dan slaat hij het mes in eigen vlees. Maar wij zijn ook voetbalromantici. Wij willen ook gewoon, en dan maakt het resultaat, we willen ook gewoon leuke wedstrijden zien waar wat omheen gebeurt. Waar in een ambiance met leuke voetballers en ja, waar gewoon die spanning, als je in het stadion zit, je voelt dat er geladen elektriciteit door dat stadion gaat. Ja, Heerenveen heeft natuurlijk ook 2 wedstrijden achter de rug waar je diep voor moet schamen. Nou ja, absoluut. Ja, dat is absoluut ADO Den Haag in Excelsior. Klopt. Wacht, Jaap, even wachten, want dan moet eerst eventjes de quiz. En die is natuurlijk weer de quiz. Nou, pen en papier bij de hand, hè? De vraag van deze week gaat oer Sportclub Heerenveen. Want hokkerspeler van Heerenveen scoorde 3 keer in 1 wedstrijd in het Olympisch Stadion tegen Ajax. Is het A. Afonso Alves? Is het B. Berend Schootstra? Of is het C. Tony Albeda? Mail je antwoord van waardje naar bient@omroepfriesland.nl en win. Nee, wij zijn eruit, hè? Maar we zeggen niks, hè? Frits, jij mag het zeggen. Nee, ik was er bij die wedstrijd. Oh ja? Dat was dat Heerenveen net in de Eredivisie speelde. En al onder Korbach al geprezen werd om zijn aanvallende voetbal. En inderdaad ook die, dik verloren aan. Ja, precies. Nou ja, dat is wat te winnen, een Heerenveen-pakket. En de winnaar van verleden week is Minne van Wieren. Uit Kolmersveeg zit nou onder in beeld. En hij wint 2 kaartjes voor de wedstrijd. Hoe kunnen het oors? Heerenveen, maar dan mogen we dus zeggen wie het was. Niet zeggen nee, dat ze moeten erop sturen. Oh, je moet erop sturen. Excuus. Okay. Op de radio doen wij zelfs ook weer wie het waardig verslag van de belangrijkste sportevenementen van dit weekend. Zo zit collega Roel de Vries in Moskou om u op hichte te horen van het WK Shorttrack. Maar dat waren Frieske Troeven, Sjenky Knecht en Daan Breusma. Koos Wieling zit snuntejoen in het Cambuurstadion om verslag te doen bij Cambuur FC Utrecht. En ik zelf zit in het Abelense stadion om alles te vertellen over Heerenveen Ajax. Dat zijn u live uit? Dat zijn we live uit. Op TV Friesland. Op radio. In het Fries. In het Friesk. Het is snun ik de rentree van Deli Sinkgraven in het Abelense stadion. Ja. Is het eigenlijk een onwees voor Ajax? Dat vind ik wel. Ja? Hij zit alleen maar op de bank. Hij zit alleen op de bank en hij krijgt invalbeurtjes. Maar je ziet aan die jongen de balaanname, de gratie, de manier waarop hij gelijk opendraait naar de goede kant van het veld. Je ziet dat het een pure voetballer is. Gaat helemaal goed komen met die jongen. Ik vind hem eigenlijk al meteen een van de leukere om naar te kijken. Dus maar Frank de Boer had volgens mij al zijn van hier net zo volle blessures west in de winter. Dan hier we wachten. Hier pas in de zin. Maar laten we even gewoon één ding niet doen. Dat is gewoon nu al druk op die jongen leggen. Want die moet aan het Ajax-systeem wennen. Nee, B is... Gewoon druk erop leggen. Ja, toch? Dat is er inherent aan Ajax. Kijk, beoordeel hem niet op 2 of 3 wedstrijden. Want hij zit er net. Nee, maar het is een ongelofelijke blunder van Ajax. Ze wisten, Frank de Boer is al 1,5 jaar gek van Deli Sinkgraven. Dat is een andere discussie. In de zomer was meneer Overmars 2 miljoen. Nou, zegt Riemer, ga je toch lekker weer naar huis toe? Komen ze begin december 4 miljoen. Nou, zegt Riemer, ga je toch lekker weer naar huis toe? En dan komt er een Ris Klaassen geblesseerd. En dan hebben ze eens bijna 8 miljoen voor hem over met Duarte. Doe dan even normaal en ga dan begin december zeggen, oké, Heerenveen heeft het financieel een beetje moeilijk. Wij hebben goed geld. Maak er 5 miljoen van. Had je voor 2 miljoen minder gehad, had je mee kunnen nemen op het trainingskamp in Dubai. Ik begrijp dat soort zuinigheden. Sport op internet. We praten over de wedstrijd die het van Takkum Snijn op het programma zit. Heerenveen Ajax. Om tafel nog altijd een Frits Barend, Menno Pot en Jaap Stalenburg. En we hier het heren oer het Sinkgraven. Jaap, wat was er nou goed? Ik wil er niet te veel. Ik denk dat die jongen, ik ben ervan overtuigd en ik ben het met de heren eens. Dat is absoluut een aanwinst voor Ajax. Die jongen die heeft iets. Dat is een voetballer met unieke beweging. Maar zit hij nou net stil omdat hij dus op de bank zit? Nou, dat is namelijk het punt. Je staat niet stil als je op de bank zit bij Ajax zit. Je traint 2 keer per dag. Je leert ook dat Ajax-systeem kennen. Je leert de club kennen. Je leert, en dat is bij Ajax heel belangrijk, de cultuur om de club kennen. Ja. Het is, kijk naar Zivkovic. Daar loopt iedereen, ja, die speelt niet, die is miskoop. Nee, ik voorspel je één ding. Die jongen die wordt nu heel voorzichtig gebracht. Die staat volgend jaar gewoon in het spits. Je hebt nu eenmaal gewoon tijd nodig om bij Ajax te wennen. En ik vind het heel verstandig wat ze met hem doen. Ja, maar niet gek zijn we een Tom Sier die te druk dan het onkind
in Soleimani, die het eigenlijk min of meer misleiden is. Wacht even, in een ander... Hij is zich denk ik wel echt rot geschrokken van waar hij in terecht gekomen is. Waar, Sinkgraven? Ja, dat is geen lopende ploeg natuurlijk. Het liep bij Heerenveen lekkerder. Ja. En hij zal wel even flink geschrokken zijn. Hij zegt uit beleefdheid nu dat hij zich al Ajaxiet voelt. Ik denk dat dat nog wel een klein beetje moet komen, eerlijk gezegd. Maar hij zal zijn draai vinden, daar ben ik van overtuigd. Het is een pure voetballer. Hij heeft gewoon iets extra's. Ja, en nou, als we in het Abelense stadion zit voor hem ook wel even wennen wezen. Ja, als Frank de Boer psychologisch is, dan stelt hij hem op. Als hij een beetje psychologisch stelt, hij Sinkgraven stelt hij nu op tegen Want? Heerenveen. Psychologisch? Omdat op ploegen het voetballetje... Dat is zijn thuishaven en daar zal hij zich thuis voelen. En het Heerenveen publiek zal een beetje fluiten. Het Heerenveen publiek is een fijn publiek. En die zullen ook wel applaus voor hem over hebben. Ze zijn er ook beter van geworden, Heerenveen. Iedereen is er beter voor. Ik zou Deli Sinkgraven laten spelen. Precies, dat is leuk. Jij raakt nu de kern van de zaak, Frits. Want in wezen is die transfer van Sinkgraven naar Ajax... Daar is wel de hele goede reeks van Heerenveen mee begonnen. Want daardoor ontstond er ineens, ook door de aankoop van Term, wat natuurlijk een fantastische speler is. En ook Larsson, die wat meer ruimte heeft te spelen. Ontstond er een hartstikke leuk voetballend collectief. Samba Larsson, zei jij. Hebben we Samba Larsson in september, oktober gezien? Nee, net. Pas na de winter. Echt. Hij is er nou aan te werden. Hij is weer fit verkleden. Hij is hersteld van zijn blessure. Term doet net mooi. Dat is jammer. Daar ben ik zo'n ongelooflijke grote fan van. Ja. Dat is echt een van de beste. En dan nog eventjes de keeper, jongens. Christopher Noordveld. Ja, we hebben wel eens zijn. Een van de beste keepers van de Nederlandse Eredivisie. Ja, dat zeg ik. Ik zie dat hij heel sterk groeit. Ik ben ook weer... Ik zag hem de laatste 2 wedstrijden. Zie je dan weer ook weer... Het is zo'n keeper waarvan je weet dat hij heel goed is. Maar die iedere wedstrijd iets geks heeft. Dat je denkt van, joh, pak die bal nou gewoon. Of schop hem naar links, schop hem naar rechts. Maar schop hem niet 3 meter vooruit. Nee, maar hij wil ook graag naar het buitenland. Is hij al zo goed? Kan hij al naar het buitenland? Wat is buitenland tegenwoordig, jongens? Hij is niet goed genoeg voor Arsenal of Manchester United. Hij wil graag naar Duitsland. Ja, prima. Dan komt hij bij Bochum of bij Leverkusen. Het is geen speler voor de absolute. Nee, bij Leverkusen komt hij niet. Als hij verstandig is, blijft hij gewoon bij Heerenveen. Ben ik met Frits. Ik denk die jongen heel dom, want dan moet hij zich weer waarmaken. Hier heeft hij zich nu... Hij is onbetwist nummer 1 bij Heerenveen. Laat hij blij zijn dat hij dat is. Maar hij heeft ook een hele moeizame aanloop hier gehad in Heerenveen. Die eerste wedstrijd. Poeh, die vergeet. Ik weet het niet. Vreselijke blunder van. Ik gelijk de fout in. Die rode kaart van Brian van de Bussen. Juist. Nog even iets oors. Ik wie van de morgen, wie een beslettentraining, maar we hadden wel een persmoment zelfs bij Heerenveen. En toen vreeg ik om Luciano Slagveer. En laten we even zien naar het interview. Maar Luciano Slagveer. Nee, ik was gisteren, ik zat niet voor de tv. Ik was bij mijn familie, dus heb ik geen tv gekeken. Hoe is dat nou mogelijk? Want dat is de tegenstander van zondag. Ja, klopt, maar ik heb Ajax wel eens vaker bekeken. Dus dat hoefde niet per se gisteren. Ja, dit wie Luciano Slagveer. Dus op de vraag of die juster en Sjoerd net in die nepper. Nu ben ik even heel serieus. Is het nou een oude mannenopmerking als ik zeg dat als ik trainer zou zijn, dat deze meneer met mij echt een probleem had? Ik vind dat als je met je vak bezig bent en je speelt zondag tegen Ajax en je ziet wat er met Ajax allemaal aan de hand is, dan zit je gewoon 90 minuten te kijken. Ja. Sterker nog, ik zou hem op video opnemen en ik zou hem vannacht nog een keer terugkijken. Want ik wilde alles weten. Ja. En deze laconieke reactie... Ja, dat heeft de een heeft dat wel. Ruud Gullit wist bij spreken om half uur voor de wedstrijd neer tegen wie ze moesten spelen. De een heeft dat niet nodig, de ander wel. Dat verschilt. Nee, maar we zijn geen robots. Het gaat om Slagveer. We zijn geen robots. Die Slagveer heeft dat dus blijkbaar... Die jongen heeft iets in zijn voetballen ook, waarvoor ik inderdaad me kan voorstellen. Kan mij het schelen wie bij de Ajax speelt. Ik ga toch wel mijn eigen gang. Laten we dat soort voetballers houden en niet helemaal geprogrammeerd. Nee, het is niet. Ik vind het helemaal niet. Ik vind het niets met professioneel. Ik vind het hartstikke leuk dat hij zijn familie gaat. Ja, ik vind het misschien, al zal ik de laatste zijn, ik vind dat je professioneel met je vak bezig moet zijn. Nee. En ik vind professioneel dat je alles van je tegenstander weet. Wat is het, Menno? Ik vind het ook niet... Ik ben het met Frits eens. Ik vind van die volgepropte hoofden... Ik heb namelijk het idee dat dat bij Ajax een van de problemen is. Dat die jongens allemaal veel te veel in hun kop bezig zijn. Ja. Het moet vrijer. Die kop moet leeg. Zeker bij jongens die op de vleugel gekke dingen moeten doen. Als bijvoorbeeld een Slagveer. Die moet helemaal vrij in de holle wezen. Ja, en dat geldt bij ons voor Kishna en voor El Ghazi en zo. Die moet je niet te veel vertellen hoe de looplijnen moeten zijn en zo, weet ik allemaal wat. Dat gewoon lekker laten gaan. Misschien ben ik te maniacaal. Ik zie zelfs 7 wedstrijden in een week ongeveer. Maar ik kan mij niet voorstellen als je zondag tegen Ajax moet, dat je dan niet kijkt als het in Dnieper spelen. Dat je ergens oranje koek gaat zitten. Ik praat mee over Ajax Dnieper en ik heb hem niet gezien. Ik heb wel een stukje zoen, maar ik voelde net zo heel volle aan. De omstandigheden. Niks gemist natuurlijk. Nee. Nog eventjes over de wedstrijd, want ik kan me nog heugen. De wedstrijd in Amsterdam. Ik vond eigenlijk doe wie Heerenveen oppermachtig de eerste 44 minuten. Maar mijn dank aan een rode kaart van deze Luciano Slagveer. Stomme rode kaart ook. Daar kun je hem wel op aanspreken.
Dat was nou een stomme rode kaart. Op die plek, daar een rode kaart krijgen, dat is onprofessioneel. Ja, dat hij de tweede gele kaart verrichten van de middenlijn. Ik ben sowieso geen voorzitter van de Luciano Slagveer fanclub. Ik vind het te veel 2 bewegingen per wedstrijd. En dan zien we de hele wedstrijd niet meer. Maar vaak... Maar na de winter, hij toch 6 doelpunten nog maken. Die laatste was mooi. Let op jongens, ik moet heel eerlijk zeggen dat hij A, mooie doelpunten maakt en B, belangrijke doelpunten maakt. Maar dan is hij voor de rest ook weer heel lang afwezig in de wedstrijd. Dat soort spelers. Ja, dat jet ook wel een beetje bij een boetenspeler. Vaak flegmatiek. En het was in contract verlengd nog. Dus Heerenveen had er wel vertrouwen in. Het wel fiducie in. Hij is voor Heerenveen ook een hele goede speler. Of hij kan speler. straks voor heel veel geld verkocht worden natuurlijk. Ja. Wat verwacht je wij voor wedstrijd, Snij? Ik verwacht persoonlijk dat de kans dat Ajax in Heerenveen wint iets is toegenomen doordat ze gisteravond verloren hebben. Daardoor zullen ze iets meer gretig op revanche misschien uit zijn. Maar dan nog zou ik op basis van het spel van Heerenveen in hun gemiddelde thuiswedstrijd en het spel van Ajax in dit seizoen tot nu toe zie ik eigenlijk weinig reden om ervan uit te gaan dat Ajax wint. Ik zou het wel 3-1 zien worden of zo. Ik ben het met Menno eens. Ik denk dat een belangrijk aspect in deze wedstrijd ook zal zijn het ontbreken van Term bij Heerenveen. Ja. Maar dan nog, ik denk dat er bij dat Heerenveen... telt 4? Nou, dat is wel maar, zeg ik dan. Maar zeg je dan meteen bij. Dat betekent wel dat Heerenveen in een kolkend stadion zondag tot heel veel in staat is. En Ajax, toch altijd gek genoeg, tegen dit soort tegenstanders, al heel nerveus is. Altijd heel onrustig. Het wordt een hele rare wedstrijd. Het kan best zo'n 4-3 wedstrijd gaan worden. Er komen in elk geval weer een soort doelpunten. Nou ja, ze zijn allebei gewoon niet in vormpunten uit de laatste. Dus, en daardoor kan je een hele gekke wedstrijd krijgen. Exact. Ploegen die zelf falen. Door het falen maak je doelpunten. Aan de andere kant bij Heerenveen, het is maar 2 uitwedstrijden, 2 weken lien, of 3 weken lien, wie het nog alle fantastisch ja, bij Heerenveen. Het was Term fit, er was Larsson fit. Ja. Toen heb je ze wel in optimaal vorm gezien en dat heb ik daarna niet. Bij Excelsior was dramatisch. Heerenveen uit en thuis is een heel verschil. Nee, er zit iets geks in die ploeg. Ik heb ze dit seizoen bijna alle thuiswedstrijden gezien. Die thuiswedstrijden, of het nou tegen Go Ahead was of tegen Dordrecht, Excelsior, dat was dramatisch uit het thuis. Maar dan vervolgens spelen, dan denk je, dan komt PSV, dan denk je, nou, dat is... dat komt wel goed. Maar dan krijgt ineens die ploeg... Wap, rollen ze eroverheen en dan winnen ze ook met leuk voetbal. Dus Heerenveen, het lijkt erop alsof op het moment dat ze tegen een grote club moeten... dat er iets extra's in die ploeg komt. Ja, lid we het hopen, eigenlijk voor Taco Snijn. Nog één opvallend moment, eigenlijk, oude Wieke, Frits. En dat wie... Juster, of jij Juster, 2 dagen in Drenthe. Bij de ronde van Drenthe. Vrouwenkoers, een hele leuke vrouwenkoers. En daardoor heb ik Ajax Dnieper gemist. De finish. En er komen 5 meisjes komen op de finish af. En dan rijden ze 45 in het uur. En ineens slaat er een meisje zwaar over de kop. Een Australische. En nou, iedereen schrok zich kapot. Maar ja, goed, dat kan gebeuren. Ik zie na afloop die ploeglijn. Want wij waren daar. Kirsten Wild is held van de maand geworden. We hebben onze site Helden Online hebben de held van de maand verkiezing. We hadden een mooi schilderij. Nou, ik zou dat gaan overhandigen. En ik kom die ploegleider tegen. En ik zeg, God, hoe is het met met die rijdster? Zegt hij, ja, hebt u het gezien? Want ze weet niet waarom ze gevallen is. Ik zeg, ja, nee, ze ging zwaar over de kop, maar ik weet het ook niet. Nou, we zitten in de auto terug. Ik zit met Job Woesthuis, dat is een stagiaire bij ons. Die heeft die beelden op zijn camera en die zit te kijken en zegt, Frits, er is iemand die steekt zo zijn arm uit. Ik zeg, wat zeg je nou? Dus we zetten de auto aan de kant. Dus ik die beelden bekijk en je ziet inderdaad, hij heeft het vertrouwen. Zie je zo iemand, pats, 20 meter voor de finish een arm naar voren. Die raakt dat stuur. En het meisje gaat echt zwaar over de kop. We kunnen even zien. Oké. Giorgia Bronzini! Giorgia Bronzini! Wat een gekse. Ja, dan moet je het vertraagd zien nu. Ja. En dan zie je die armen. Krijgen we dat nog? Ja, dat krijgen we nog. Ja. Hier komt de vertraging. Pat, zie je die arm? Dan zeggen ze dat voetbalsupporters gek zijn. Hè? Nou, je ziet het bij wielrennen vaak. Wacht even. Ja, niet erg. Dus dat meisje is gelukkig een helm op. Sleutelbeen waarschijnlijk gebroken. Dus dan komt er meteen iemand. Het peloton komt eraan. Ja, en dat ziet dat niet. Je ziet op het laatst iemand liggen. Dat kan een verschrikkelijk ongeluk gebeuren. Dus iemand wilde optillen. Dus je zag dat meisje helemaal... Dat doet zo'n verschrikkelijke pijn. Nou, ze is vannacht nog naar Hamburg gebracht. Ze wordt vandaag geopereerd. Ze is 6 weken uitgeschakeld. En ik geloof dat ze morgen bij de politie een aanklacht gaan indienen. Die de ploeg en dat meisje. Ja. Maar ik was echt... Dus we zijn dus... Daarna zijn we dus die jongens dat gaan monteren in de auto. Bij een benzinestation hebben we het upgeload. Hebben we dus gisteravond om 7:30 op de site gezet. Dus ik heb eigenlijk daardoor gemist. Maar ja, dit vond ik wel inderdaad iets wat je moet weten. En het is echt... Ik ben echt weer geschokt als ik zie... En ik wil zeggen, het is niet expres. Wat heeft die man bezield? Ik vind ook dat die man bekend moet worden.
Want die is nog net bekend. Nou, ze zijn ermee bezig. Nou, Volgens mij, bij ons kun je hem op beeld, als wij het beeld heel stilzetten, dan moet je hem eruit kunnen halen. Nou, het is zo dat de politie nu onderzoek doet. Dat de organisatrice van de Ronde van Drenthe, Femi van Issem, op de Radio 1 vanmiddag gezegd heeft dat er een vermoeden is wie de dader is. Ja. Het schijnt een gezelschap te zijn geweest dat die dag daar een feest vierde. En die meneer was voortdurend zijn arm aan het zwaaien, ook al bij eerdere rondjes. Maar dit zie je overigens vaker bij wielerrondes, hè? Ook bij pakweg de ronde van Dokkum of de ronde van Buitenpost of waar dan ook. Het is levensgevaarlijk. Mensen komen steeds dichter erbij. Gisteren zagen we tweets voorbij komen van Elma de Vries, de bekende inlineskater. Die ook zegt van, iedereen is tegenwoordig fotograaf met internet. Dus je hebt aan een finish van een wielerronde staan tegenwoordig 25 fotografen. Want als jij een website hebt met 3 bezoekers, noem jij jezelf gewoon persfotograaf. Ja, maar ja, ik kan me nog even één ding herinneren dat echt een toeschouwer een stomp aan een wielrenner gaf. Dat was Eddy Merckx toen. Dan heb je wel dat publiek opdringt. Ja, maar zou er nog wel rekening, maar echt... Frits, hoe vaak gaat het niet net goed? Ja, maar dit is toch wel heel... En je weet, ik weet niet of je zelf fietst, als je fietst en je hebt snelheid. Frits, wat denk je dat de afgelopen jaren bij die Belgische veldritkoers gebeurd is? Met Vlaamse, met ja, 1 keer met Sven Nys. Nee, maar daar was het te zien. Maar Nederlandse renners die regelmatig in België veldritten rijden... Ja, worden belaagd. Die worden belaagd. Ja, maar niet zo. Nou ja, even, fysiek. Even nog even waarom naar het voetbal. Alhoewel wel een beetje een ronde-zaak eigenlijk. De 3 jeugdspelers van Ajax die nou verdacht worden eigenlijk van mishandeling van een politieagent in Borger. Ja, wat kun je daar ontdwan als club zijnde? Je bedoelt vooraf om dit te voorkomen? Nou ja, of hoe moet je daarop reageren? Nou, ik denk dat Ajax tot nu toe redelijk adequaat gereageerd heeft. Want je moet je realiseren, het bestuur en de woordvoerders, iedereen zat in Kiev. Hè? En je gaat niet vanuit Kiev meteen die jongens aan de schandpaal nagelen op basis van een telegraafbericht. Ajax heeft gezegd, we nemen dit hoog op. Wacht even, man. Maar ze vliegen eerst naar huis. Politie heeft verklaard, het is geen telegraafverhaal. We zullen thuis, als het bestuur thuis is en die woordvoerders weer thuis zijn, dan zal daar tegen opgetreden worden. En dit is vreselijk, ik kan je niet hard genoeg tegen optreden. Ja, maar ze binnen op dit tijd schorst. Ja. Zeg schorst, ja. En ik heb net op Post Online gelezen, dat zal weer vrij zijn, die jongens. Maar dit is inderdaad, als het waar is... En ik ga dat er toch iets waar... Dat is echt walgelijk wat er gebeurd is. Ja, maar ik denk dat dit zo langzamerhand een maatschappelijk probleem is. Ik denk dat je het ook bij Ajax moet weghalen. Ja. Dit had ook met spelers van wat voor club dan ook kunnen gebeuren. Ook bij niet-spelers. En bij niet-spelers. Dit is een korte lontje. Dit is gewoon op de weg gebeurd in een verkeerssituatie. Korte lontjes, noem maar op. Nou, het is een zaak omdat Ajax erbij betrokken is. Anders was het zo'n berichtje geweest. Nou, ja, wat nog veel erger is, wat natuurlijk niet erger is, maar... Ook omdat de politieagent is. De politie heeft terecht. Hebben we in Nederland op dit moment een hele discussie over geweld tegen de overheid. Nou, als er dan een politieagent op deze manier door 3 jonge voetballers wordt aangepakt, wat had ook echt basketballers kunnen zijn. Ja. Zal ik je een leuk verhaal nog? Mijn moeder werkte in Joure op een bejaardenhuis. Ja. Mijn moeder leeft niet meer, maar zij werkte daar en zij kregen regelmatig spelers van Heerenveen die daar een taakstraf moesten uitvoeren. Bijvoorbeeld als jongens weer veel te hard hadden gescheurd en met de auto. En dat werd dan vaak een beetje uit de media gehouden. Die mochten dan een beetje in de luwte. Dus dit is een wel vrij typisch ding, denk ik, ook voor jonge voetballers die veel te veel met auto's en geld op jonge leeftijd en denken dat ze maar alles kunnen doen. Dus daar zit wel iets mis. Maar het is niet exclusief Ajax en het is vreselijk triest, vind ik. Ook voor de vereniging echt heel erg. Laten we vooral net eindigen dit programma in mineur. Laten we even positief afsluiten. Ja. Daar zouden ze niet correct al Heerenveen wint. Het zou me net van u weer Heerenveen wint. Positief ook. Nou ja, dat vind ik wel positief bij het Ian. Okay. Maar waar scoort het eerste doelpunt, Snijn? Nou, dan hou ik het op Oet. Toch wel Oet? Jaap? Ja, Slagveer, hè? Slagveer. Die weet alles van Ajax. Ja, want Frits, dat is echt wel ik hoop dat de Wolde morgen wint in Oudega. Oh, de Wolde, natuurlijk. In Oudega. Ja, natuurlijk. Wat is toch mijn oren? De bestuurslid trouwens. Ja, dat zag ik, ja. En een kantinebeheerder. Zie waar met de Wolde? Nee, mijn ouders waren ondergelopen in Oudega, Kolderwolde. En laatst waren we er weer even bij begrafenis van een oud neef van Haidt. En mijn broer komt er nog regelmatig. En ja, we hebben een zwak voor Oudega Kolderwolde. Dus de Wolde is een van de clubs waar ik even regelmatig naar de uitslagen kijk. Ze hebben afgelopen zaterdag gelukkig gewonnen. Ze gaan niet heel goed in die tweede klas, maar ik hoop dat ze erin blijven. Oké, nou, waarvan akte. Maar waar scoort er bij Heerenveen? Nee, ik denk dat Heerenveen denkt dat ze gaan winnen. En dan win je hem niet. Maar Oet scoort niet de eerste. Ik denk dat de eerste wordt gescoord door Deli Sinkgraven. Kijk eens aan. Nou, ik ben heel benieuwd. En die linksboete van de Wolde, hoe heet die ook weer? Dat weet ik niet.
Dat was ook een beetje flauw. Maar het is wel een leuke club, want er lopen goede voetballers rond die bij betere clubs zouden kunnen spelen. Maar het zo naar hun zin hebben bij de Wolde, dat ze daar blijven. Dat vind ik wel hartstikke leuk. Oké, nou, sneuntejoen. Meisje al, naar de woorden. Ons Xavier, heren, tegen dank ik voor het chen. Na weekend ben we weer vanzelfs weer met een nieuwe Bean Sport. On deze tafel dan onder oren Liewe Westra. En dan van nou alvast een heel goed weekend. Dag. Cambuur Utrecht 1-2. Bean Sport, waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies.